Welkom lieve kijkertjes in 2022 alweer. Nou, we hebben de feestmaand december gehad. En daarin hebben jullie net als ik waarschijnlijk lekker zitten eten. Lekker gesnoep van chocoladeletters, kerstkrans, het kerstdiner en oliebollen. Ja, dat is allemaal niet zo goed voor je lijntje. En bij mij zijn er ook een paar kilo's bijgekomen, dus dat moet er weer af. Nou is het niet aan te raden om zo'n kerstdieet te gaan volgen. Veel mensen zijn geneigd om bijna niks meer te gaan eten, om heel snel af te vallen. Maar ja, alles wat je dan afvalt, komt er zo weer bij, dus het heeft helemaal geen zin. Zoals jullie waarschijnlijk wel weten, heb ik veel gereisd. En wat ik heb gezien in Zuidoost-Azië, in Indonesië, of Thailand, of Vietnam, daar vind je maar weinig dikke mensen. Ze zijn er wel, maar veel minder als in Europa en Amerika. Dus ik heb een idee om dit jaar met een Zuidoost-Aziatisch dieet te komen. En daar ga ik vandaag de eerste maaltijd mee maken. Een lekkere Thaise groene curry, waar niet te veel vet in gebruikt wordt. Magere kipfilet en aubergine. Echt hartstikke lekker. Nou, we gaan beginnen. Het is niet zo'n heel moeilijk gerecht. En voor Thaise begrippen is dat een hele milde curry, want er worden eigenlijk helemaal geen pepers in gebruikt. Een dubbele kipfilet. Dit zijn eigenlijk de twee kippenborsten, hè, van de kip. Normaal gesproken, als je het in de supermarkt koopt, zit het nooit aan elkaar. Maar als je het bij een Turkse slager koopt, dan is dat meestal wel het geval. Als je dat nou koopt, dan zit er vaak hier in het midden zit nog een hard stukje, een kraakbeen. En dat kan je best even eruit snijden zo. Je kan het ook voelen, dus er zit wat hards in. En de kipfilets die ga ik in dunne plakjes snijden. Was van de aubergine en die ga ik in net zulke dunne plakjes snijden als de kip. Ik ga hem eerst even halveren. Ik vind trouwens als je een gekarteld mes neemt, dat snijdt voor een aubergine altijd veel makkelijker. Ik snij hem eerst even zo in kwarten. En dan ga ik hier ook dunne reepjes van snijden. En 8 kerstomaatjes snij ik even door de helft. Ik gebruik citroengras. En die geef ik even een paar klappen met zo'n vijzel ding. Ik weet niet hoe het heet. Als je geen vijzel in huis hebt, dan gebruik ik een ander stom voorwerp. Maar door dit een beetje te kneuzen, dan komen die smaken veel beter vrij van dat citroengras. En 2 limoenblaadjes, kaffir limoenblad. Die mag je ook een beetje zo een beetje verkreukelen. Maar kneuzen ook, waardoor ook straks die smaken meer vrijkomen. Peert en wok. Nachtspoken, als je zo'n blik kokosmelk hebt. Het bovenste gedeelte, dat is altijd heel dik spul. Haal er even een lepel uit. En verhit dat eerst, of smelt dat eigenlijk in die wok. Zodra dat is gesmolten, doe je er een flinke eetlepel groene currypasta bij. Roer het maar er doorheen en laat het een beetje fruiten. Dit is eigenlijk typisch zo'n gerecht uit Noord-Thailand. In het zuiden daar zijn ze meer van het roerbakken en het hele spicy. In het noorden daar hebben we meer de romige en vullende curry's. Dan voer ik alle kip toe. De citroengras mag erin, de limoenblaadjes en alle aubergine. Ik roer dat maar eventjes een beetje door elkaar heen. Voor zover dat gaat. Dan gaat de rest van de kokosmelk erbij. Het onderste gedeelte, dat is echt heel vloeibaar. En dat vet uit die kokos, die komt dan boven drijven. Dat is dat harde. Nog 250 ml gewoon water erbij. Dan voer ik nog 2 eetlepels Thaise vissaus toe. Een eetlepel rietsuiker. En een kippenbouillonblokje, die verkruimel ik. Roer het maar een beetje door nog. Breng alles aan de kook en zorg dat die citroengras onder water staat. En daarna zet ik het vuur laag en dan laten we het een half uurtje met de deksel op de pan zachtjes gaar worden.
En in de tussentijd kook ik pandanrijst voor 4 personen. Of gewoon voor het benodigde aantal personen wat jij nodig hebt. En pandanrijst, dat is lekkere, geurige, aromatische Thaise rijst. Zoals ik net al zei, deze curry die is helemaal niet pittig. Maar als je mij intussen een beetje kent, hou ik wel van een beetje pittig. Dus ik ga even heel snel een sausje maken, wat je daar bijna in elk restaurant in Thailand erbij krijgt. Ik gebruik daarvoor 2 kleine rawitpepers, die ondanks dat ze klein zijn, toch heel erg heet zijn. Een beetje vissaus gaat erdoor, gemberssiroop en wat limoensap. Je kunt ook verse limoensap voor nemen, maar dat heb ik nu even niet in huis. Snijd die rawitpepertjes maar eventjes in dunne ringetjes. In Thailand staat er dus geen gewone sambal op tafel, zoals je het in Indonesië wel kent. Maar krijg je dus dit sausje. Een klein beetje vissaus bij, eetlepel ongeveer, eetlepel gemberssiroop en een eetlepel citroensap. Doe het even door elkaar en dan laat je de smaken en vooral de pepertjes laat je even lekker inwerken in de saus. En dan heb je straks een heerlijke saus aan tafel. Ik wil de saus die wil ik ietsje dikker maken. Ik doe dat door een eetlepel maizena in een beker te doen. Klein scheutje water erbij, even doorroeren. En dat door je saus roeren. Dan zal je zien dat het al snel een stuk dikker wordt. Nou, we zitten nu 5 minuten voor kooktijd. Ik doe dan de tomaatjes. Die doe ik er een beetje door. Ik haal die citroengas, die haal ik er weer uit. En die mag je wegflikkeren. Nou, dan schep je curry in kom. Ja, ik weet, het ziet er niet echt heel lekker uit. Dat komt gewoon door die kleur en die aubergines die wel naakslakken lijken die erin liggen. Maar het is wel lekker, dat weet ik gewoon, want ik heb het al meer gemaakt. En dan in Thailand krijg je dan in zo'n kom gewoon met je rijst apart erbij. Dan kan je dan erbij eten. En het sausje apart erbij. Ja, nu kan je lekker eten natuurlijk. Oh ja, wat er ook overheen hoort is Thaise basilicum eigenlijk. Nou ja, dan kan je Thaise basilicum alleen maar in de Aziatische supermarkt krijgen. Daar ben ik niet geweest. Dus ik garneer het gewoon met gewoon Hollandse of Italiaanse basilicum. En dat is net zo lekker joh. Maar Thaise basilicum, als je er aan kan komen, het heeft wel echt een veel specifiekere smaak. Ja. Dit smaakt zo ontzettend thuis, zo authentiek thuis. Als je er geweest bent, dan weet je wat ik bedoel. Dit is gewoon de smaak van Thailand. Dit moet je echt een keertje maken. Ook als je niet geweest bent, dan is het echt een ontzettende verrassing. Dit is zo ontzettend lekker. Nou, dan kan je natuurlijk een klein beetje van die rawitsaus erbij nemen. Ja, oeh. Zo, ja. Ik was bijna vergeten hoe heet die was. Ja, misschien kent je hem wel van mijn chili pepper challenge. Zat hij een beetje op in het middensegment. Hebben jullie die chili pepper challenge gezien? Hier is een link naar een filmpje. Kan je het even kijken. Maar dit is echt een succes jongens. Ga het maar eens maken. Je kunt het recept vinden op travelandfoodblog.nl. Laat een reactie achter onder deze video. En blijf me volgen. Abonneer je. Tot volgende keer. Hoi.